Donderdag 21 maart 1975. Te midden van dauw en winterse temperaturen breekt wederom een vliegdag aan in het paaskamp van de Delftse Studenten Aeroclub. Met water en benzine worden mens en machine tot leven gebracht. Als iedereen is volgestort met Brinta, gaan we de kisten uit de hangar halen. Alle vijf zijn ze sinds kort eigendom van de club. Aandachtig luisteren de vliegers op de briefing naar de dienstdoende instructeur die de weersituatie en de veldopstelling van die dag uiteenzet. Gewapend met deze kennis weet iedereen wat hem te doen staat. De kabelrijder heeft tot taak de 1200 meter lange lierkabels van de lier naar de startplaats te rijden. De lier zorgt ervoor dat onze kisten op vlieghoogte worden gebracht. Nadat de kabelrijder zijn kabels op de startplaats heeft afgeleverd, wordt één ervan aan de kist gehaakt.
Daarna zet op een teken van de plakman de lier zijn 180 pk op de kabel. Komen de kabels alweer op de startplaats aan. Snel wordt de kist uit het landingsterrein gehaald en klaargezet voor de volgende start. Nadat onze chef Poetser voor een optimaal uitzicht heeft gezorgd, gaan we zijn vlucht meemaken. Passagier goed vast om hem onderweg niet te verliezen. Net zoals nu, de cockpitcheck afgewerkt. Na de instrumenten controleren we achtereenvolgens het voetenstuur. Hiermee wordt het richtingsroer bediend. De stuurknuppel, deze bedient zowel het hoogteroer als de rolroeren. De remkleppen, die spreken voor zichzelf.
De trimhendel, waarvan de werking alleen aan ervaren vliegers bekend is. En de ontkoppelhaak om de kist aan het eind van de lierstart los te koppelen. Oké, klaar voor vertrek. De lier trekt ons op tot ongeveer 350 meter. Vaak lukt het om op 800 meter te komen. Thank you.
auto zonder problemen. En we hebben hem nog wel zelf gebouwd. Of zou het misschien aan de chauffeur liggen? Laten we gaan eten. Zelfs onze kabels kunnen wel eens breken. En daarom wordt deze situatie met de leerlingen regelmatig geoefend. Snel en adequaat reageren is geboden om deze voortijdig afgebroken start tot een goed einde te brengen. Gewenste onderbreking met een mooie landing afgerond. Dankzij de thermiek enige kisten langer boven kunnen blijven, is er voor de andere vliegers tijd om een hapje te eten. Thank you.
Na vele uren hoogvliegen is laag en hoog. Maar afwisseling. Zeker op 2 meter hoogte en met snelheden tot 220 kilometer per uur. Rustig maar, eet je vingers niet op, het is wel vaker goed gegaan. Aangespoord door deze zoemer kan niemand meer normaal vliegen. En iedereen leeft zich uit in loopings, vrijes, wingovers, stallturns en imomans. Zelfs verdwijntrucs worden toegepast. Het is nog nooit iemand gelukt om zonder thermiek omhoog te gaan. Zou het dan toch lukken? Nee, het wordt een vrije. Nadat onze passagier dit alles vanaf de grond heeft gadegeslagen, kan hij de verleiding niet weerstaan om het ook eens vanuit de lucht mee te maken en hemel en aarde van plaats te zien verwisselen. Terwijl de eerste geuren van een eenvoudige, doch voedzame maaltijd vanaf de tenten komen overwaaien, worden de laatste kisten opgelierd.
En zo eindigt dan een vliegdag van de Delftse studenten eer.